belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Nederlandse Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu heeft donderdag aan Curaçao laten weten dat er 1 besmetting met de Britse variant van het coronavirus op het eiland is geregistreerd. Curaçao had verschillende testen opgestuurd. Nou, nu blijkt zit er tussen de verschillende testen die zijn gedaan tussen 17 en 26 januari 1 Britse variant. Blijkt te gaan om een inwoner van Curaçao die zelf niet heeft gereisd in de afgelopen periode, maar hij is wel in contact geweest met iemand die onlangs uit Nederland is gekomen en positief op corona heeft getest. Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Bonaire krijgen bij de eerste zending anti-coronavaccins bijna 41.000 vaccins van Pfizer. Dat is de helft van het benodigde aantal voor zorgmedewerkers en 60-plussers op de eilanden. De RIVM heeft gisteren tegen de Tweede Kamer in Nederland gezegd dat er op dit moment niet voldoende vaccins zijn om de zending voor zorgmedewerkers en 60-plussers op de eilanden in 1 keer te versturen. In totaal gaat het voor de 4 eilanden om bijna 82.000 mensen. De eerste zending is dus voldoende voor de helft van die groep. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De lichte daling van het aantal coronabesmettingen op Curaçao blijft zich voortzetten. Van de 203 coronageteste personen zijn er gisteren 2 positief bevonden. De situatie blijft stabiel met 61 actieve gevallen en 2 patiënten die zijn opgenomen op de intensive care van het CMC. Zoals bekend wordt er dit jaar geen carnaval gevierd op Curaçao, maar de dagen die in het onderwijs als vrije carnavalsdagen gelden, blijven vrije dagen. Dat zei minister Steven Kroes van Onderwijs gisteren. Het gaat om 8, 15, 16 en 17 februari. Dat zijn volgens Kroes officiële vrije dagen. Er zijn enkele scholen die activiteiten wilden organiseren op die dagen, omdat carnaval niet doorgaat. Maar volgens Kroes kan dat niet. Het gaat om verplichte vrije dagen voor zowel docenten als scholieren en studenten. De Sociale Verzekeringsbank, SVB, heeft van 2 psychologen, Steven Ebicilio en Maya Alberto, onterecht geld teruggevorderd dat volgens de SVB eerder onterecht was uitbetaald. Dat heeft het gerecht beoordeeld. Advocaat van de psychologen, Achim Henriques, stelt dat de goede naam van de psychologen te grabbel zijn gegooid door de toenmalige inspecteur van Volksgezondheid, Jan Huurman. Die zocht de pers op en gaf zijn bevindingen aan de pers weer, achteraf, onterecht, aldus Henriques. Ministers van Justitie, Defensie en Binnenlandse Zaken in Nederland hebben deze week een rapport overhandigd aan de Tweede Kamer over de veiligheidssituatie wereldwijd. Dat rapport is geschreven door verschillende veiligheidsdiensten in Nederland en besteedt onder meer aandacht aan Venezuela. Volgens het rapport is de situatie daar erg zorgwekkend, niet stabiel en kan dat nog vele jaren duren. De zorg in het rapport is dat de situatie onbedoeld helemaal uit de hand loopt met gevaar voor ontwikkelingen in de regio. De Curaçaose voetballer Lucharel Geertruida is binnen korte tijd 2 keer verkozen tot meest waardevolle speler onder de 21 in de Nederlandse eredivisie. Geertruida speelt bij Feyenoord en maakte afgelopen week een uitstekende indruk. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.